eerste olietanker aangekomen is op Curaçao. Daar hebben wij beelden van en die zijn gemaakt vanochtend bij Bullenbaai. Het gaat om de Regina, dat is een grote olietanker. En het heeft allemaal te maken met het plan van de Amerikaanse president Donald Trump om 50 miljoen vaten Venezolaanse olie te verkopen. Extra meldt vandaag dat daarvoor 2 grote grondstofhandelaren zijn aangeschreven in Amerika. En die gaan die olie onderbrengen, onder meer in de Bahama's en op Curaçao. Wat dat betreft spelen we een rol in een internationale ontwikkeling. De eerste tanker is gekomen, maar het zou dus moeten gaan om echt miljoenen en miljoenen vaten. We zijn nog bezig met het verkrijgen van informatie hierover, maar duidelijk is in ieder geval dat er ruwe Venezolaanse olie nu op Curaçao is en dat het met goedkeuren van Amerika is en dat het idee is om heel veel van die vaten olie te verkopen. En zoals u wellicht eerder gehoord heeft, daarmee wil Trump voor een deel geld verdienen voor Amerika, maar ook voor de bevolking van Venezuela.